ja, het is gewoon een hobby. Maar je zegt, ik ga ook stenen zoeken. Ja, momenteel met mijn knie kan ik dat niet. Nee. Maar ik heb vaak zoeken op het werk, na werktijd of in de pauzes. Dan zoek ik in de open grind en dan vind ik die stenen en die moeten er natuurlijk ook een beetje over hebben. Dat is door de jaren heen is dat natuurlijk zo gegroeid ook. Ja, zeker. Vanaf toen ik 6 jaar was heb ik dat geleerd van een vrouwtje. Een oud vrouwtje, die woont hier nog over de Duitse grens heen. Oh, die leeft nog altijd? Ja, ik geloof dat ze 91 is of iets. Dus, En toen was jij 6? ja, dat was ik een jaar of 6. Maar hoe kwam jij bij dat vrouwtje uit dan? Ja, dat vrouwtje die doet het ook al jarenlang zoeken in groeves. En die doet ook voor het geologisch ambt in Duitsland heel veel. Maar wat ik al zeg, ja, het is een hobby wat erbij ingelopen is. En die stenen, dat deed ik al. Ja, toen zag ik die auto's. En toen ben ik, wanneer heb ik die pick-up gekocht? Die rode? Ja, ik geloof in 2002 of 2003. En dan, ja, ik zeg al, een klein beetje opknappen. Ja, ik zeg, nou ligt er een beetje papier achterop. Nou is het oud papierauto. Hoeveel rij je met de auto's? Nou, omdat het automaat is en met mijn knie gaat het wel. Ja. Dat is ideaal, ja. Maar dat is schakelen en dat is natuurlijk wat moeilijker met mijn knie. Want ik kan mijn knie niet zo krom buigen, maar dit is dan een automaat. Met welke rij je het meest? Ja, mijn eigen auto buiten. Met de Suburban rijd ik het meeste. En ja, met deze natuurlijk ook. Ik heb nog net de kap erop gelegd, omdat die kap, hij is normaal cabrio. Dus dit kan helemaal eraf? Dat kan helemaal eraf, ja. Maar hoe doe je dat dan? Met 4 man tegelijk of zo? Ik heb een taak hangen. Oké. Ja. En dan hang ik stroppen en dan hang ik hem de stroppen. Ja, het is, wat ik al zeg, het is, als maar 4 of 6 wielen hebt, dan vind ik het goed. 6 wielen? 6 wielen heb ik ook nog iets, maar dat heb ik niet hier staan. Ik heb een oude Reo uit Vietnam. Een legertruck. Oh. Maar die staat eventjes erg, die past hier niet in. Die past er niet meer bij? Maar is die te hoog voor die poort? Ja, dat is te hoog, ja. Past er niet in. Het is gewoon een vrachtwagen. Nou, was een vrachtwagen. Hoe kom je daar dan weer aan? Ja, je ziet het en je vindt het leuk, hè, en dan, als je daar eenmaal mee gereden hebt met zo'n auto of met zo'n vrachtwagen, dan wil je niet anders. Het is natuurlijk wel, ik mag het wel niet zo zeggen, maar ze zijn dan bezig met elektrische auto's natuurlijk. Ja. Maar dit is natuurlijk nog wel hobby. Maar ze zijn er wel, op de televisie hoor je het dan te vertellen van alle benzineauto's eruit en elektrische. Maar zolang ik nog kan rijden, dan rijd ik gewoon benzine, ja. Het is, ook vanwege het geluid, denk ik. Ja, natuurlijk. Dus dat is mooi, ja. Ik zeg, ik kan dus wel starten, maar ik denk dat jullie geluidman er niet tegen kan. Ja, van mij mag het. Ja, dus. Even kijken, dit is eventjes omdat die koud is, hè. We gaan voor de Suburban. Ja. Ja, je mag er ook in kijken. Oh, ja. Ja, dat interieurs zoals in Amerikaanse auto's zie je eigenlijk nergens, hè? Nee, het is echt mooi gemaakt met leer en... Kijk, in ieder geval. Geluidsman, Ja. ben je er klaar voor? Laat maar gewoon. Ja, ik zeg al, Kees, niet stappen. Het is natuurlijk een benzine en de benzinetank ligt achter. En voordat de benzine voor is, dan Ja, ik ken het. even kijken. Ja, ik zeg al, hij is koud, hè. Een beetje choken. Ja. Als je een keer flink gas geeft, gaat die hele auto op en neer. Ja, dat is V8, hè. Nou, daar word jij vrolijk van. Je kan het aan, Ja, en vooral aan je gezicht zien. ja, je krijgt er kippenvel van. En als je dan over de weg rijdt en de mensen kijken en die zwaaien allemaal, komt er een mooie auto voorbij rijden.
Ja, dat is gewoon hobby. Mag ik zeggen dat je er ook het hoofd voor hebt? Ah, dankjewel. Jouw hoofd past bij deze auto's. Nou. Ja, grote auto's. Ik heb een vierkant hoofd. Nee, maar grote auto's, grote kerel. Maar je hebt ook een beetje, ja, je hebt ook wel een beetje die American look. Oké, dankjewel. Ja, daar baard je ik nog staan, ja, dat klopt. Ja. Hey, mag ik zien wat staat op je arm? Never give up. Dus geef nooit op. En wat zegt dat over jou? Ah, ik heb al veel dingen meegemaakt. Operaties en liesbreuken heb ik gehad met de knie. Dat is eigenlijk vorig jaar maart ben ik geopereerd. Toen heb ik in juni brak mijn knieschijf. En dan hebben ze met een draadje vastgemaakt. Maar dat is niet goed vast blijven zitten. Dus heb ik in september ben ik weer geopereerd geweest vorig jaar. En dan hebben ze dan de pin erin gezet van 9 centimeter. En nu ben ik dinsdag weer in het ziekenhuis geweest. Alleen nou is er één schroefkop, die komt er een beetje uit. En dan voel ik me lopen. Dus die moet er binnenkort ook weer afgehaald worden. Dus daarom heb ik never give up. Van, ja, moet dat zeggen, geef niet op. Daarom moet je juist met die auto's bezig zijn. Niet op de banken liggen, niet in elkaar zakken, zo zeggen. En ik zoek het niet meer, zo zeggen. Moet ik zeggen, als ik mij wel eens in de grond zak, dan ga ik gewoon met die auto's klungelen. En dat is gewoon, of met die stenen zagen, wil ik zeggen. Daar ga je gewoon weer heel veel energie uit. Hoe lang heb je die tatoeage nu? Ik geloof na mijn scheiding. Wat zeg je? Ik geloof na mijn scheiding. Ja, maar daar maakt ook helemaal niks uit. Ja, dat is wel een beetje jouw lijfspreuk. Ja, dat is mijn lijfspreuk. Geef niet op. Ik ga door en ga er niet bij zitten of achter de geraniums, maar ga echt klungelen en model bouwen. Ik blijf bezig. Heb je veel pijn? Ja, als ik mijn knie buig, dan voel ik die schroefkop zitten. Die kop. Ja, die voel ik ook constant. Als ik dit doe, dan voel ik die kop tevoorschijn komen. Dus daar moet dat ook eraf gehaald worden. Heeft dat ook vertragingen opgelopen met jouw knie door de hele coronatoestand? Ja, ook. Ja. Ik heb geluk. Ja, vorig jaar maart ben ik de eerste keer geopereerd. Dat was toen nog net... Dat was net daarvoor. Ja. Maar toen ik brak mijn knieschijf nog weer 10 juni. Toen moest ik 10 dagen wachten voordat ik in het ziekenhuis geopereerd kan worden. En normaal als je een arm breekt of een been breekt, dan word je meteen geholpen. Maar vanwege in juni met de corona moest ik eventjes wachten. Ze hebben mij allemaal goed geholpen hoor. Ik heb top ziekenhuis, top dokters. Welk ziekenhuis? Hier in Boxmeer. In Boxmeer. Ja. Oh, dat hele moderne, mooie gebouw. Ja. Hey, wat denk je zelf? Gaat dat nog goed komen met die knie? Nee, dat gaat niet meer goed komen. Nee, ik ben nou leraar voor aangepast werk. Maar ik deed eerst altijd ook laboratorium, maar ook op shovels of vrachtwagens rijden. Maar ik kan nou niet meer dat knie zo buigen dat ik, kijk, dit is een automaat, Het schakelen zou ik ook niet echt meer kunnen. Maar wat ik al zeg, ja, het is nou eenmaal de pech. Ik ben een heel goed mens, maar het is net de pech dat ik krijg, ja. Hoe oud ben je? Moet ik dat zeggen? Dat mag je zeggen, hoeft niet. 45. 45. Ja, dan heb jij ook eigenlijk nog normaal gesproken een heel werkend leven voor je. Heb ik eigenlijk ook wel, maar ik zeg al, het is de laatste 5 jaar eigenlijk een beetje te klungelen met alles. Ja. Natuurlijk op het werk vinden ze ook storend en minder leuk, maar ja, het is toch, moet toch gebeuren. Ja. Nou ja, Rob, ja. Never give up. Ja. En dan ook nog een... Oude Zunda, boswachter. Maar dat is daar moet ik een nieuwe pakking op zetten. Noemen ze die zo? Ja, Zunda boswachter. Ja. Waarom? Reed daar vroeger de boswachter op? Ik zou het niet weten. Ik was toen niet geboren. Ik geloof dat ding is van 70. Dus, ja, dus... Vroeger wel een brommertje gehad? Ja, een Honda MT 5. Dus ik heb er wel. Ben ik wel bezig geweest. Ik ben altijd wel. Het mooie is, ik heb eigenlijk altijd met mijn handen gewerkt. En nou moet ik achter de computer gaan zitten. Dus... Maar die rolstoel is toch niet voor jou, of wel? Ja, die van mij, ja. Oh, daar heb je ook in gezeten? Ja, dus, ik denk nou binnenkort weer, dan kan ik weer geopereerd worden. En de tuk-tuk,
De tuk-tuk, ja, dat is ook een heel geval. Met vrienden op pad? Ja, hier een beetje in de buurt. Ik heb hem eigenlijk gebruik ik hem daarvoor, zeg wel eens, ja, moet ik zeggen, een regeninstallatie bij een vriend van mij, een stukje verderop. Je moet dan de diesel naar de regeninstallatie hebben gebracht. En dan zet ik daar thuis de diesel achterop. Ik help die man, en dan breng ik met dat ding die thuis de diesel gewoon langs het veld. Dat heb ik wel eens gedaan, maar ja, ik zeg al, het is, weet je, dit is heel leuk. En mensen hebben me ook al eens gezegd, verkoop je hem? Ja, kan wel. Ik heb weer een bod gehad, maar ik zou hem echt weg willen doen. Nou, dan hou je hem toch lekker? Ja, dan hou ik hem ook, ja. Ja, dat is, ik zeg al, ja, het is wel, ja, een beetje.